Nou, ze zijn even wat aan het opwarmen. En daarna is een tjen kalm met Sjoerd. We beginnen beleven. Ivan aan de bal. Klasse, Sjaki. Nou, en Ildo had mooi inpakt. Die zit lekker in de buggy, helemaal in haar pakje. Dus je moet hem beginnen. Hallo, hoe gaat het je? Hallo, hoe gaat het je? Goed. Mooi. Hast het net koud? Nee, Mooi. hier. Ja, hier zit erop, hè? Hierop. Zie, maar zo dan, ik ben terug. Echt. Grappig, hè? Ja. Oh, ja, hier zo'n moffies. Dat is lekker, ja. Lekker! Nou, zaken gaat het nog rustig. Is het natuurlijk op zich een goed teken, want dan is de bal meer op oren kant. Maar voor hem wel een beetje saai misschien. Ja. Oh, ja. Daar komt hij.